Missie Congo. Een documentaire van TVL-collega Hans Put in samenwerking met de provincie. En hij is vandaag bij ons. Dag Hans. Hè. En je hebt ook missionaris meneer Aarde meegebracht en Wart Sijsens van Missio Stellimo. Dat is een VZW die zich eigenlijk met het hele missionarisgebeuren bezighoudt. Hè. Welkom alle drie. Ik begin met u, meneer Sijsens. We zijn in oktober en dat is traditioneel de missiemaand. Hè? Ja, ja. Inderdaad, dus vanuit Missio, dat is een internationale organisatie, is er in oktober telkens dus aandacht voor het missiegebeuren. En dit jaar gaat het onder de slogan eigenlijk, of titel, dus solidariteit zonder omwegen. En wat is de bedoeling van die missiemaand met die slogan? Wat wilt u dan los? Dit jaar wordt de aandacht gefocust op kerken. Het zijn zeer oude kerken in het Midden-Oosten. Dus er zijn dus kerken van de 1e eeuw die daar nog bestaan. En het Midden-Oosten wordt gezegd, maar het gaat om de regio van Iran, Irak tot en met Israël. Dus die is een regio. En wat wilt u dan doen tijdens die missie? Wel gewoon aandacht op deze groepen vestigen. Dus kijken we naar Irak, waar we toch wel wekelijks denk ik wel horen dus dat christenen daar in de verdrukking komen tussen andere grote groepen. En dat is eigenlijk het gegeven van die christelijke kerken daar op dit moment. Ja, u weet alles van missionarissen. Hoeveel actieve Limburgse missionarissen zijn er nog? Wel, dat zijn er niet zoveel meer. Hè. Dus toen Stellimo begon waren er dat 800. 40 jaar terug. Nu zijn er dat ongeveer nog 150. Ja. En de gemiddelde leeftijd van deze mensen is eigenlijk zeer oud. Ja, dus. Hoe komt het, denkt u, dat dat aantal blijft dalen? Ja, als we kijken naar onze kerk hier in Vlaanderen, dan is het toch wel de missionarissen zijn als het ware een weergave ervan. Hè. De kerk gaat eruit, er zijn minder mensen die zich geroepen voelen om hoe zou ik zeggen, het geloof mee te verspreiden elders in de wereld. En dan zien we dat er ook minder missionarissen zijn. Nochtans, missionarissen doen mooie dingen. We zien hier enkele beeldjes van missionarissen en wat een werking die daar precies gebeurt. Broeder Louis, u bent daar heel erg in betrokken. Hè? Ja. U bent zelf missionaris. Waar bent u gevestigd? Ik ben in Katanga, in Congo. In Congo, dus gevestigd, ja. En bent u daar al lang? Ik ben daar 43 jaar. Goh. En af en toe nog eens terug hier naar Limburg? We komen nog af en toe naar Limburg terug, ja. Zeg maar, u bent daar in Congo al zoveel jaar actief, maar u bent daar echt ongelooflijk bezig ook met nieuwe dingen. Hè? U bent daar de mediamissionaris, zo noemen ze u al een beetje. Hè? Want wat doet u daar precies? Inderdaad, dat noemen ze zo al, ja. Maar we hebben rond het Upemba-park gaan we proberen radiozenders te plaatsen. En we hebben er al 2 in werking nu. En heel binnenkort gaan we er nog 3 bij zetten om het Upemba-park te bereiken. Omdat wij de conservatie, omdat wij de natuurbehoud willen verzekeren. Radiozenders om aan natuurbehoud te doen. En hoe gaat dat dan? Met de sensibilisatie. Dus zij vertellen daar echt over hoe je veilig omgaat. Geef eens een paar tips. Wat wordt er zo tegen de Congolese bevolking verteld? Ja, dus het afstoken van de broezen. Dat is al een grote zaak eigenlijk. Hè. Dat is, en dan het natuurbehoud, de jacht op de wilde beesten die er nog zijn. En dat proberen wij tegen te werken zo langs die radio. Omdat er al nog weinig olifanten zijn. Er zijn er nog in de 70. Dus ja. Ja. En daar wordt eigenlijk raad gegeven hoe ze omgaan met het behoud. Broeder Louis, ja. U bent al zoveel jaren actief. Ja. Hoe zit het met de opvolging? Wat na u daar? Voor de opvolging, wij hebben goed gewerkt. Ik ben minderbroeder. We hebben al 240 minderbroeders, zwart in Congo. En die gaan ons opvolgen en volgen ons op. Want we zagen het ook in die beelden. Hè? Heel veel nieuwe priesters worden gewijd daar. Dat is de opvolging daar. Dus ze worden eigenlijk zelfstandig. Ja, die worden zelfstandig. Die zijn al zelfstandig nu. Wij behoren bij hen nu. Hè? Schitterend. Ja. Maar kortom, hoe lang wilt u nog daar blijven in Congo? Zolang als het gaat. Zolang als ik kan werken, dan blijf ik daar. Kijk eens, wat een passie. Zeg, van radio naar televisie. Dit weekend zendt TV Limburg dus die documentaire Missie Congo uit. Hans, de Limburgse missionarissen zijn uitgewaaid over 50 landen. We gaan eerst eens kijken, voor we met jou erover gaan babbelen, naar wat je in die documentaire allemaal kan gaan zien dit weekend. La la
bezig. Hij wil hier rond de nationale parken van Katanga nog meer radio's oprichten om de lokale bevolking te sensibiliseren. Congo is eigenlijk de poumon of de long van de wereld. En we zouden moeten proberen dus die mensen daarvoor klaar te maken dat ze die longen moeten behouden. En daarom zouden we de natuur moeten behouden gelijk het is. Met de parken, met de natuurparken. Die hier officieel zijn, maar die niet worden gerespecteerd door niemand. We zijn daar nu aan het proberen iets aan te doen. Eerst en vooral bij de bevolking zelf. We moeten de bevolking bewust maken ook dat men geen hout mag kappen. Dat men niet mag afstoken om een rat te hebben of zoiets. En broeder Louis zit te glunderen. Ja. Ik denk dat we hier in Limburg ook veel mensen wat wijzer kunnen maken dankzij die documentaire. Hè? Ja, dat geloof ik wel. Ja, Kijk, ja. Hans, jij hebt hem gemaakt, die documentaire. Ik zei al, 50 landen, daar zijn missionarissen. Waarom heb je Congo uitgekozen om daar de documentaire te maken? Dat is een goede vraag, maar Congo zit al jaren in mijn hoofd. Van kinds af aan spreekt dat tot de verbeelding. Het is bij mij begonnen met de prentjes van de Chocolade Jacques, waar dus de prentjes van Congo en andere exotische landen bij zaten. Maar Congo, die passie is 10 jaar geleden nog eigenlijk gegroeid, omdat ik heb veel kunnen reizen in mijn werk en in mijn leven. En ik ben boeken beginnen verzamelen over Congo. En de laatste 10 jaar heb ik dus heel veel gelezen over missionarissen. Niet alleen over missionarissen, maar over Congo tout court. En daar is toch die passie voor Congo ontstaan, dankzij die Vlaamse koloniale literatuur. Ja, het is ook een documentaire die net op tijd komt. Hè. De missies lopen stilaan op zijn einde. Wat ga je precies vastleggen in die documentaire? Wat gaan we zien dit weekend? Ja, we gaan eigenlijk een verrassend beeld zien van missionarissen, vind ik wel. Het is ook een tijdsbeeld, zoals gezegd, want het zijn de laatste missionarissen die nog actief zijn in Congo, in onze voormalige kolonie. Maar net als ik hebben heel veel mensen een verkeerd beeld van missionarissen, denk ik. Ik denk dat nog bij heel veel mensen het beeld leeft. Dat zijn mannen in witte gewaden met lange baarden. Louis heeft ondertussen nog wel een beetje baard. Maar de meeste mensen zijn heel moderne mensen die bezig zijn met heel moderne en hedendaagse zaken. Zoals natuurbescherming. Dat is een rode draad bij heel wat missionarissen. Anderen zijn dan bezig met de opvang van straatkinderen. Dat is ook zo'n beetje de rode draad bij heel wat mensen. Sociaal werk geëngageerd binnen de gemeenschap waar ze toevallig terechtgekomen zijn. Je documentaire zal echt een licht werpen op het werk anno 2011 daar in de missie. Ja. Dank je wel, heren, voor jullie komst.